is tongersje 16 januari, de dag dat er op de sneldieken in ons land hield iets hudde rieden wordt. En het is ook de dag dat er in Friesland treurd wordt om het bekerverlies van de Flyers. En op deze tongersje zullen wij het in Biendha oer meubels. Goeien en welkom bij Bient. In het komende liedjaloer heb ik nog het vierde pad van het verhaal over Adam de Hutrieder. Wat de door iepen gaat en het omsteend laag is bijluchtend, wat er op het drompel leidt, komen ze tot de conclusie dat het Adam Hutrieder is. Er wordt heel tijd hudde rieden op de Nederlandse sneldiek. De oude 110 dagen, waar er maar liefst 240.000 keer boppen de 170 kilometer in het oeren rieden. En dat weten we nou, omdat er nou de website is bestwelsnel.nl. En daarmee kunnen we maar één druk op de knop zien waar er in Nederland te hut rieden wordt. Het discutabele record zit nu op 259 kilometer in het oeren. On tafel, Sipke van der Meulen van het regionaal orgaan Verkeersveiligheid. Welkom Van der Meulen. Ja, schrik je eigenlijk van die cijfers? Nee. Nee? Nee. Ik Nee, wel. sorry. Jo net. Ja, nee. Want? Nee. De bestrekking is 600 miljoen data dice. En als dan hoe het 10 dagen just, dan wordt er wel een soort hut rieden. Maar nee, verhouding binnen de enkelingen. Enkelingen. We hebben het over een aantal van 240.000 keer in de oude 10 dagen. Ja, dat klopt. Ja. Ja. Op 600 miljoen per day on data. Dus nou, het is een probleem. Meesten die het hut rieden, maar het is het is een liedjegroep. Oké, nou ja, we weten het dus nou, Ja. want er is een website, bestwelsnel.nl. Ja. Wist je ook van het bestaan van deze website? Nee, van de man voor het eerst. Van de morgen, en jij klikt even zoen op die Ja. website, wat, Ja, het ja, correct, ja. wat het correct inhoudt. Ja, zeker. Ja, en want dan kunnen we nou precies zien waar het te hut rieden wordt. En ja, waar wordt er eigenlijk in Friesland te hut rieden? Met name de Oosterdijk, denk ik, hè? Wij kennen de Oosterdijk en we kennen met name de Aarschot, het deel van Drachten tot Marum ongeveer. Notoire bekend als een deel wat hutrieden wordt. Oké, Ja. en die trajecten hoor je me vooral in de gaten, of net? Ja, en dat is dankzij waar ik deze webbouwer gebruik van maken had, Rijkswettensteert en ook overige wijbeheerders hebben meer lussen in hun dieken lezen, om te meten hoe volle verkeer riet er met een stuk van Sjen van wat is de snelheid die ze rieden. Ja, maar nou is deze website er dus, bestwelsnel.nl. Maar had je nou een gebruik van deze gegevens? Net van deze gegevens, ja, om een leuke indruk te krijgen van een top. Maar als daar 3 of 4 keer op zoen is, dan best er op uitzoeken, die website. Maar we maken wel gebruik van die data. Dat wel, natuurlijk. Maar van, dus van de morgen, voor het eerst is de website bezoeken, even aanklikken. Ja. Maar toch niet toen? Ja, de all-time high van Vlietier, hè, dat het record was het neemst. En het eerste commentaar van mensen die zeggen van ja, leidt dat nou ook tot een competitie? Nou, dat zoek ik zeggen. Ja. Want er zit nu 259 kilometer in het oeren. Dat getal bloot en extingen. Ja. Maar ik kan me vaststellen dat het uitnodigt om nou ja, dat te verbeteren. Ja, ik kan me voorstellen dat er een aantal mensen binnen die daar een kick van krijgen. Ja. Maar die ben wel bekend bij onze geuniformeerde vrienden. Oké, hoe hut Ja. hij je ooit wel eens rieden? Hoe heet ik ooit oriden, dat wie mij de magneetzweefbaan in Duitsland. Maar mijn gewone auto? Mijn gewone Mijn auto? gewone auto. Elke ding had een jeugdzonde. Ja, nee, net harder dan 120 120. als passagier. Oké, maar dan zit je dus ook bij die 240.000. Als passagier, ja. Oh, Ja, als dat klopt. passagier? Ja. Ja, maar zelf het gaspedaal? Nee, Jij bent heel braaf. ik hou me, ja, ik bedoel, het is meer werk, hè. Ja, dat is ik zo. Maar van 259, ik zou zeggen van ja, dat mag toch eigenlijk hudden kunnen. Oh, dat komt op de Duitse snelwegen ik wel voor, hè. Maar ook in Nederland? En in Nederland ben die incidenten er ik, ja. Meestal werk ik wel van de dik hellen. Ja. Er is ook een beperkt aantal politieauto's die erop ingericht is om zulke soort mensen van de dik te halen. Maar wat moeten we nou met deze cijfers? Dit is een heel mooi voorbeeld van hoe het data die beschikbaar gesteld wordt in die openbaarheid, hoe je daar een toepassing van maakt kennen. Dit is een toepassing, dat is leuk om te zien, een keer. En het next keer is het natuurlijk van, kist met deze data, ik toepassingen maak je die het van mensen zeggen van, hé, dat is nuttig. Want de Rijkswijbeheerder bijvoorbeeld, die broekt het voor fileinformatie. Dat is heel nuttige informatie als het van A naar B wordt. En moa's of real-time, just van de stiert file. Ik moet even een andere route. Of ik kan calculeren van nou, het kost me 10 minuten en die ramt die hek dan wel, dus ik sluit gewoon rustig achterom. Maar moeten we nou ook maatregelen treffen? Is er een oplossing voor dit probleem? Vat de hutrieden? Ja? Ja, dat begint bij de mensen zelf en vervolgens houdt het op bij de officier van justitie, bij de rechter.
Oké, Tiege dank van jouw verhaal. De dartsport, heel wat oors, zit weer in de lift. En dat had het vooral te tankje onder de Nederlandse toppers, zoals onder andere Michael van Gerven, die het kwartlien nog wereldkampioen waard. En ook in Friesland krijgt het dartboen hield iets meer leden. Verslagjouwer Jan-Jelle Rinalda zegt in het Frieske dartmekka Snits. Een videotheek hoorde daar, is daar vanwege de populariteit van de sport begonnen met het verkopen van dartartikels. En dat is een schot in de roos. Snits is ook het wemplak van Rick Hofstra, die het verleden weekend nog de kwartfinale hellen van het prestigieuze Lakeside toernooi in Engeland. Rick Hofstra, runner-up at the Tops of Ghent, losing to Ross Montgomery. Just being put under pressure now. Nou, dat was zeker een belangrijk toernooi. Er is één toernooi bij de BDO dat een televisietoernooi hebben, het WK. En dan weet je al wel presteren. 10 jaar geleden de eerste keer staan, 2 keer verloren in 2004 en 2005. En nu wil ik eindelijk een keer de eerste ronde doorkomen. En, nou, dat is nu gelukt, gelukkig. Nou, ik ben na 10 jaar nu weer terug een beetje op het hoge niveau. Dan kan je niet gelijk verwachten van jezelf dat je het toernooi gaat winnen. Ik denk dat het kwartfinale een mooie plek was. Dat was een heerlijk gevoel, dat is onbeschrijfelijk. Ik heb het hele jaar vergooid om daar te staan. Ik denk dat het niveau in Friesland op het moment heel hoog is. We gaan natuurlijk vorige week alweer Rick Hofstra, de kwartfinale op Lakeside hebben gezien. Dat is natuurlijk een geweldige prestatie nadat er toch al lange tijd fit was had. En we hadden natuurlijk momenteel Danny Noppert, die staat op dit moment de manier van Nederland. Maar ja, de laatste jaren binnen steeds volle, komen er meer darters die professioneel oppakken. Je kunt het vooral bij de jeugd merken, die zijn er heel fanatiek mee. En die kun je echt merken dat zij enorm aan het trainen binnen. Zodra ze uit school komen, meteen achter het boord. En bij de senioren, ja, dan is het wel dat het dat gewoon wat meer begint te leven met de recente successen. Dat er meer deelnemers op toernooien komen. Goeiedag. Niet meer aan? 93 alsjeblieft. Ja, dankjewel. Er is verlet van in Snits, ja. Ja, in een hele omgeving eigenlijk wel. Er zijn een hele soort mensen die erdoor gewoon op competitiegebied, maar ik een hele soort gewoon recreatief en alles. Ja, en dan vooral de band die beginnen. Ze zeggen het op de televisie en dan vinden ze het toch wel leuk. En als ze dan een dartboordje vanuit de mem krijgen, wat ze een heel soort hand hebben met Sinterklaas. En natuurlijk met de Christ. En dan beginnen ze en dan communiceer ik wel eens om advies te vragen van nou, hoe we willen gooien, hoe we staan. Nou, daar lezen we hun dan alle keer even uit. De combinatie van videotheek en dartquad, bieden we dat net? Nee, dat biedt elkaar net. Want die in die dart-t-shirt geen filmpjes en die in die filmpjes-shirt geen, die gooit net darts. Dus, en het is ook heel vaak zo dat de man even een dartpielken helpt of spul en een filmpje voor de vrouw meenemen. So pressure on 125, Rick Hofstra. Just adjusts. Needed the treble for a finish. Zo'n van Gerven, omdat hij wereldkampioen wordt, dat trekt zoveel jeugd. En mensen die de darts aan de kant hadden gegooid, pakken ze ook weer op. Dus dat scheelt allemaal natuurlijk. En dat het op televisie komt, dat scheelt een hoop. Het de tijd door de streep helm, werd toch weer te starten, als dat dan juist? Die man dat goed toch? Dat is mooi om te zien, maar nee, dat niet. Het is toch meer de sponsor die me op de streep heeft getrokken, want anders is het niet uit te doen. Finals until now. Tops for the bullet. Dan heb ik het idee dat bij darten altijd de populariteit van de sport heel bot afhangend van hoe goed de Nederlandse toppers het doen. Dat is wat komen. Ja, aan de ene kant is het natuurlijk jammer. Aan de andere kant is het begrijpelijk. Darten is een sport. Daar hast volle, als de professioneel was uitvoeren, hast er een behoorlijke bedrag van nodig. Hast volle sponsoring nodig. En het is gewoon zo dat bedrijven, wanneer ze een sporter sponsoren, dat is natuurlijk altijd tv-aandacht is, wat er promotie in zit voor dat bedrijf. Een Sjustek, zodra Van Gerwen die won het WK per week alleen. Just meteen dat heel Nederland eigenlijk opleverde. Er kwamen tweets voorbij van Geert Wilders tot bekende voetballers die alweer toch meeleven. Dus het is wel een gevaarlijke business, weet je, in zitten, want je bent afhankelijk van de toppers.
Ja, maar het is om een videotheek te hebben is ook een gevaarlijke business. Dus we zitten op 2 gevaarlijke gebieden. Dus we reiken niet erop het een en het rent het horen wel. Nou, allemaal één, dat schiet ook niet op. Wat is het plan Takum hier voor Rick Hofstra? Wat zijn die goals? Mijn doel is om dit jaar de top 16 te halen van de BDO-ranking. Het is dit hier het Dam Jaarsma-ier. Dam Jaarsma uit Jestemar had duizenden oude volksverhalen samelen om die te bewaren voor de toekomst. En een van die verhalen is dat van Adam de Hutrieder. En Douwe Coatstra vertelt dit spannende volksverhaal. Joert, het vierde pad. Het is een duivels verhaal, het zei. En de smid rotte mijn voorhammer en al uit het ijs en begint twakken ze voel om die achtervolging. En Adam denkt alleen nog maar, ik moet zien dat ik in een born kom, in een dorp. En dan zoes het er als een zwel met de wien in de reg. Onder de bregen de draai van Wattentrog. En de smid zit hem nou deun op de hakken en stil tas slaan. Maar rekken boeten de bregen en veegt met bastensgeweldje in het bouwwerk aan en verdwijnt stadig. Met bregen en al die het van het draaiwerk ook knalt is, terug het ijs in het wetter. 500 meter verderop leidt Adam Hutrieder meer deer als libben op een wal. En kwartelt op handen en voeten mijn mooi door het paard naar de deur van het café. En met zijn laatste kracht en slacht er daar een pekertje aan en gaat dan van zijn stokje. Als de deur open gaat en het omsteend laag is bijluchterd, wat er op het drompel leidt, komen ze tot de conclusie dat het Adam Hutrieder is, de verneemde kwartebaanrieder. Ze slepen hem naar binnen en stellen hem vragen, maar er komt geen antwoord. De jongen is er al heel oud. Eerst naar een peer brandewindjes met zoeker, is er weer onspreekbaar. En dan vertelt hij zijn verhaal hoe de smid van Janne wordt. En het omsteend laag doet een stap achteruit. Van bewondering. Hier zit een vent uit de vlier die de duel van Janne Woord in de eigen had. Dat is een wonder. En dat het toen libben had. De kastelein had wel in de gaten dat deze verneemde Hutrieder de eerste dagen geen redens en iets meer schenken ken. Dat hij zei, ik ken die wel bij je, bloei je maar. En neem nou maar in. Ik betaal je. Maar daarmee is het nou net oorroem voor het dorp. Door de maas bij de bregen zit een ploegje volk. Te zien uit de bregen dat geen bregen meer is. En een van haar zei, dat is grif het werk van die turfskippers die hier in versen lezen. Ik heb wel gezegd, die hadden van die grappen, dan hellen ze draai erbij. Zodat het wezen. Maar dan strampelt er een oud visker naar voren. Slacht in allereerst op een klomp zijn piepke even uit en zei: nee, dat is het net. Vannacht had Roon om in Friesland van het beeld onder mij de tjoekomar het ijs kraken en dien. Hier is sprake van boppen natuurlijke machten, boppen natuurlijke krachten. En ik wik het hem, hier komt Dalje op. Ja, en mooi het slot van Adam de Hutrieder vanuit het Scootjemuseum in Jennewoord. Dan hebben we zelfs ook een mooi eigen verhaal van maximaal 1000 woorden. Stuur het dan op naar bient@omroepfriesland.nl en win een verfilming. De meubels van de Frieske familie Pilat ruizen je de hele wereld door. Deze weekend zit er ook een stoel op een grote beurs in Keulen. We praten over het succes van Pilat en Pilat. En dat doen we mooi Heid, Gjalt Pilat, zijn dochter Christine en uw zaakkundige Steven Sterk. Welkom, alle treien. Om mij daar uit te zetten, Steven. Wat maakt het nou de ontwerpen van Pilat zo bijzonder? De kracht van Pilat en Pilat zit in de eenvoud. Dan kerst hele ingewikkelde dingen, meidje, maar dan is het altijd weer om naar de basis. En dat is het moeilijkste wat er is. De tafel van Gjalt, de Parkzietse tafel, is in eenvoud een hele grote kracht. Christine, die stoel, daar krijgen we aast nog hebben, die heeft een stoel maken. Dit is trouwens de tafel, hè? Dit is de ovale Parkzietse tafel. Die staat in het Fries Museum, nevens mij. Oké.
En de stoel van Christine. Ja? De stoel is heel moeilijk. Hij is de toiletstoel, hij is de broeienstoel. Het is heel moeilijk om een goede stoel te ontwerpen. Ja. Zo is het eenvoudig. Maar heel bijzonder, door het hout. En hij zit heel erg goed. Dit vind ik een klassieker. Maar hij is kreknij, maar ik vind het al een klassieker. Ja, is het kreknij, Christine? Ja, zeker. Hij is net nieuw. Ja? Ja. Maar van een houten stoel, die zit toch nooit lekker? Dat was wel mijn doel. Om een houten stoel te ontwerpen die lekker zit. Ja. Dus, Maar kan dat dan? Ik bedoel, hoe doe je dat dan? Ik bedoel, je kan iets in de holle hebben, maar ja, dan moet het ook nog uit de handen mooi komen. ja, nou, een ergonomie, dus hoe een stoel zit, zeg maar, dat is iets dat kun je ergens van afmeten. Dus ik heb een stoel genomen waarvan die lekker zit. Dus die maten heb ik allemaal opgemeten. En daaromheen mijn eigen vormentaal. De uiteindelijke vorm van de stoel. Ja. En Gjeld, de Pakensietse tafel, die is heel bekend, hè? En die zit ook in het Fries Museum helemaal boppen in. Dat was zeker nog een tour om die helemaal boppen in te krijgen dan. Ik ga er zelf net bij geweest. Nee, maar het verhaal wil je het, maar het denk verhaal ik. natuurlijk wel vet. En er is inderdaad Hoe groot is die tafel, Gjeld? die is, volgens mij 6 een hele meter. Ja, bliks. Ja. En hoe zwier? Ja, die kan je net in de Dat lift weet ik krijgen. net, weet ik net hoe zwier. Hij is heel zwier en hij zit fantastisch en bekijk op de foto's, jongen. Ja. Nou, we zien van de morgen ook eventjes bij hem. Hij wil even opnames maken hoe je hem echt onder het werk bent. Laten we er even naar zien. Dat is echt Christine. Dat ze zich net beïnvloedt, je lid terug, wellicht door mij of door horen. Dus ze bloedt zichzelf. Hè? Dat vind ik bijzonder aan haar. Vader die tekent heel veel schetsen. De vraag is of hij er wel iets mee doet. Dat hoeft niet per se. Het zijn ideeën die in zijn hoofd borrelen. En die klokkenstoel, die zie je 1 keer en dat zit in zijn hoofd. En dan borrelt haar een tafel uit. Ik kan al heel lang in aanraking met uw eigen klokkenstoel die op Tjerkhoven staan. En die constructie, het ambacht, hè, dat de dwarfstimmerman dat vroeger makken had. Ja, dat had me geïnspireerd voor deze tafel. Ja, de uitdaging is wel om een helemaal massief houten stoel te maken die lekker zit. Dus meestal als houten stoelen zitten niet lekker, maar ja, dat was... En ik vond het ook mooi om in vlakken te werken. Dus alsof het een beetje gebaseerd op origami. Dat is een beetje dat gevouwen, hè? Origami heeft harde vouwlijnen. En dat heb ik in deze stoel ook een beetje weer gegeven. Ja. Bij Grutsko ben? Ja. Oh, ik denk dat in het algemeen dat we voor mij een heel mooi team hier werken. En dat we mij ik ben Grutsko dat ik in dit vak zit. Hè? En dat ik elke dag opnieuw denk, oh, wat is dit een mooie wereld waar ik in werk je. Ja, mooie reportage. Wat mij opvalt trouwens, dat je een heel soort schetsen hebt, maar net alles wordt echt een meubelstuk. Absoluut niet. Nee. Dat klopt. Ja, want hoeveel schetsen, hoeveel dingen heb je dan in de holle? En wat komt er al hier nog en wat missen wij nog? Oké, nou ja, je bent natuurlijk, ik ben wel iemand die heel impulsief dingen verslijt. Dat kan maar eens betieren wezen, dat kan 's nachts wezen. En dat verzamelt. En af en toe komt dat op een of andere manier weer bij boppen. En dan denk ze, god, dat ga ik voor jou hier waarom eens een keer tekenen. En zij is de paar keer ziet ik wat ontstaan. Dat is een idee van hier en daarom. Ja. En hier een letter pas vind ik het weer waarom. En ontsteert iets. Ja, maar je bent, kan ik me zo vaststellen, Lieds begonnen. Ja. Hing je ooit toch dat het zou grut worden zo? Nee, tuurlijk niet. Nee. Hoe is dat zo gaan? Ja, we zijn natuurlijk heel lang warmer, hè? En hoe het dan gaat, ja, dat is elk moment ontstaat er iets. En dat ik dingen die op je paard komen, ik kon er wel mee om als een avontuurling, hè? Impulsief af en toe. Hè? En, maar al die meubels, waar staan die? Oerol op een vrood? Neem eens wat land, waar staan ze? Van Israël tot New York, tot Ljout, tot
München, noem maar op. Ja. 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 En had het altijd die bedoeling geweest om in het familiebureau te werken? Toen ik jong was niet. Nee? Nee. Ik heb de kunstacademie gedaan in Kampen. Interieurarchitectuur. En wat woest eigenlijk dan? Van jezelf? Of? Wel iets met beelden, ruimtelijk. Ja, ik ben wel creatief dat ik wil scheppen, zeg maar. En Is het dan ik, Christine, dat het weer houdt dat je hem heit tekenen? Weer houdt het dan ik om dat te doen? Maakt het lastig omdat geld te meubels ontwerpt? Is dat een drempel? Om te ontwerpen, omdat je hem heit ontwerpt. Is dat een drempel voor dat je hem echt te ontwerpen? Nee, ik denk dat het juist wel, dat het elkaar wel versterkt. Oké, dus inspireert wel. Ja, juist inspirerend. Okay. Ja. Maar ik kan letterlijk mijn ei kwijt, zeg maar. Ja. Maar dat zou ik belemmerend werken kunnen, hè? Dat hij altijd over die schouder mooi shot. Dat bedoel je misschien? Ja, dat bedoel ik. Zo rest mij een popmuzici, hè? De zoon van John Lennon, die zongt ik. Maar ja, ze is altijd de zoon van John Lennon. Ja. Nou? Ja. En dat is vaak moeilijk om verder te komen. Ja. En dat vind ik heel knap, dus dat hij dus net. Ja, soms wel natuurlijk, maar ja, je hebt toch je eigen vormentaal en je eigen... En is de tijd van nodig om die vormentaal te winnen, zeg maar? Om daar echt iets zelf in eigen paard in te zieken? Dat is wel gegroeid. Ja. Ja, op een gegeven moment weet je dan wel meer van jezelf. Van, dit hoort bij mij of dit past bij mij. En ja, mijn vader is meer autodidact en ja, wat impulsiever. Ja. Want hoe bijzonder is Pilat en Pilat nou eigenlijk in Friesland? Nou, heel bijzonder. Het is de grootste, ik vind het de beste meubelontwerper van Friesland. Ze zijn grut, hè? Dat je eerst krijgt van geld, ze zitten van hier door de hele wereld. En het is de uniek wat ze meidje. En alles is natuurlijk een hit. Maar de ziel, de hart zijn dingen met meidje. Zo'n stoel, die is Sjost, dat is een houten stoel. Maar ja, kerst een half met plankjes en gewoon timmeren, dat ken ik. Ja, maar als Sjost, ja, nou ik net, nou misschien al. Maar als Sjost hoe dit maken is, mijn liefde en dat hout, het past allemaal precies, jongen. Dat is een werk, dat is onvoorstelbaar. Maar hoeveel van die meubelmakers zijn er eigenlijk nog in Friesland? Nou, dat weet Gjal misschien beter, maar de klassieke meubelmakers binnen. Dus ik ben natuurlijk altijd een soort mensen die meubels meidje, maar om het commercieel te krijgen, ben ik te verkepen, dat is een twarre. Ik ben heel soort artiesten, heel mensen die het jongen. Maar, en dan ben ik wel mensen die een cd-meidje, maar mensen die het terugbrengen. Ja, dat ben maar een peer. Ja. We zeggen niet, kijk, de stoel, in dat filmpje zeggen we de stoel, hè, Dini. Waar is Dini? Ik heb de stoel naar mijn moeder vernoemd. Oh, oké. Maar we hebben alle meubels die worden eigenlijk verneemd, hè? Ja, het is eigenlijk een familiecollectie, hè. We hebben een hele grote collectie. Ja, en dus ook een grote familie. Want jou komen uit de familie van? Wij komen uit een gezin van Tredje Ben. Oké, dus dan kun je maar om raak ontwerpen. Juist, ja. Klopt. Nou, we hebben denk ik wel bijna 30 tafels in de collectie, dus ja. Ja. En die stoel, de stoel Dini, die zit dus nu op een grote beurs in Keulen. Ja. Hoe bijzonder is dat eigenlijk, dat die daar zit? Ja, heel bijzonder. Ja, denk ik wel grutskap. Want neem eens maar, want ik heb hier flauw idee. Hoe groot is die beurs? Wat is dat krijg voor beurs? Het is een internationale vakbeurs eigenlijk. Er komen allemaal mensen vanuit Europa, vanuit de hele wereld wel, die iets met interieur, met meubels hebben. Of die een eigen winkel hebben, of die architect zijn. En daarnaast is het ook een consumentenbeurs. Dus hij duurt een week. Ja. En ja, dat is gewoon een presentatie van je nieuwe collectie. Ja, en hij moet vaker meubels, denk ik, op die beurs, hoor? Ja. Maar is het dan elke keer jou toch wel een speciaal gevoel dat het dan toch weer slag is? Ja. Je werkt er ook naartoe, hè? Dat is ook een moment van... om de reacties te horen van mensen vanuit het publiek. Ja, nog één vraagje. En ik weet dat het een hele drege vraag is. Want de vraag wat ik stelde in het filmpje. Waar ben je nou het meest grutskop? Is er dan één pronkstukketje steeds van... Nou ja, dat vind ik toch wel heel erg mooi van... Dat meubelstuk, dat is typisch Gjalt. Is er één meubelstuk? Ik heb zelf een stoeltje in de collectie. Ik heb het ook van de morgen even verteld. En ik denk dat ik de 20 jaar allemaal een keer maak. Dat stoeltje heet Lutske. En dat is wel iets wat ik zelf... heb het af en toe verkocht. Dus ik heb net een hut erin. Maar het is wel een stoeltje wat voor mij wel wat budget. Ja. Oké. Verdij ik nog één ding? Is er één ding dat neem ik is? De romte. De romte? Commode is dat uit mijn kindermeubel. Oké.
Nou, heel Tiege dank voor je komst. Een soort succes aan in Keulen. En Steven, ja, we zorgen dat je in kwarten wel waarom. Hè. Nogmaals, Tiege dank voor je komst. Ons Safir, morgen dan weer een nieuwe biend. Dan onder oren omtekend voor het Europees kampioenschap Short Track in Dresden. Waar weet ons dan hoe dan ik nog een hele gezellige jongen. Dag.